Chaos op de stations. Prinsjesdag. De SGP die DNA-tests wil doen op hondenpoep. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Mochten er nieuwe kerncentrales komen in Zeeland, dan kunnen die niet compleet in het Sloeggebied gebouwd worden. Dat blijkt uit berekeningen van stedenbouwkundige Kees Thiele. Volgens hem is er niet genoeg ruimte om alles binnen het aangewezen gebied te bouwen. Dit is de ruimte die volgens de overheid gebruikt mag worden als vestigingsplaats voor grootschalige energie. Het Sloeggebied. Maar mocht het kabinet besluiten 2 nieuwe kerncentrales in Zeeland te gaan bouwen, naast de huidige centrale, dan is de ruimte een probleem. Ik heb daar inderdaad al die andere projecten in verband met energietransitie, dus wind, van zee, heb ik daar ingetekend. De batterijen, de waterstoffabriek. En als je die er allemaal intekent in dat gebied hier zo naast ons, dan blijft er uiteindelijk maar 44 hectare over. De vergelijking is gebaseerd op kerncentrales in het Engelse Hinkley Point, waar op dit moment nog gebouwd wordt. De centrale die daar komt zou vergelijkbaar zijn met de Zeeuwse plannen. Als je naar Hinkley Sea gaat, dan is 175 hectare nodig om het ding te kunnen bouwen. Dus dat is het bouwterrein, inclusief het terrein van de centrales en de omliggende gebouwen. Daar blijft uiteindelijk 115 hectare van over als de bouw gereed is. Dus er is meer ruimte nodig. Kees Thiele is stedenbouwkundige, maar ook verbonden aan Borselen tot de Kern, een groep tegenstanders van de eventuele kerncentrales. Is zijn berekening over de ruimte dan nog wel objectief? Ja, ik heb dit op persoonlijke titel gedaan, dit onderzoek. En ik heb ook dit onderzoek of deze presentatie voorgelegd aan allerlei partijen die belanghebbend zijn in deze. Dus bij EPZ geweest, bij Economische Zaken, bij de gemeente Borselen, bij de dorpsraad Borselen en bij allerlei andere groepen. En ik heb daar ook steeds gevraagd, als er iets niet klopt in deze presentatie, hoor ik het graag. Want dan pas ik de presentatie aan. Dat is op enkele punten wel gebeurd. Maar de grote getallen, daar is dat niet mee gebeurd. Chaos en heel veel onduidelijkheid maandagochtend bij reizigers op de Zeeuwse treinstations. De werkzaamheden die afgelopen weekend gepland waren liepen uit en daardoor reden er nog steeds geen treinen tussen Goes en Bergen-op-Zoom. En alsof dat nog niet erg genoeg was voor de honderden gestrande reizigers, kwam er ook nog een storing overheen. Haarlem, Leiden, Maastricht en de Filipijnen. Zomaar een paar plekken waar deze reizigers vanmorgen naartoe wilden. Maar ze gingen niet. Ja, verschrikkelijk. Ik hoorde de trein om 7:44 te halen. Maar ja, die was te komen vervallen. Daar een uur later. En nu ben ik hier beland en nog steeds geen trein. En na 11 uur ook geen bus meer. Want na het werk aan het spoor kreeg ProRail te maken met een storing. Die had niets te maken met de werkzaamheden, maar zorgde er wel voor dat de dienstregeling nog niet hervat kon worden. Het lukte de NS daarna niet om op tijd alternatief vervoer te regelen. Maar die informatie ontbrak voor de reizigers. Plotseling is het zonder enige verdere communicatie. Nou ja, Magical Mystery Tour, daar gaan we weer. Ja, heel slecht voorgelicht door de NS. De NS had vooraf wel geadviseerd om thuis te werken of te carpoolen. Maar dat was voor deze reizigers geen optie. Het wordt een beetje moeilijk, hè? Helemaal naar Maastricht. Ik heb niet zoveel positiefs voor de NS wat dat betreft. Ja, sorry, dat is niet de eerste keer hoor. Ik ben gewend met die problemen. Toch zat er niet veel meer op dan wachten, de ontwikkelingen checken en vrienden bellen om de reis naar de Filipijnen te redden. Ik probeer nu iemand te bellen die ons weg kan brengen. Maar ja, die neemt niet op, dus dat wordt een beetje moeilijk. Begin van de middag waren de problemen voorbij en reden er weer treinen. Het CDA heeft Kamervragen gesteld over de problemen. Dinsdag was het Prinsjesdag. Een dag waar ieder jaar reikhalzend door politici naar wordt uitgekeken. Want op deze derde dinsdag van september presenteert het kabinet de plannen voor het komende jaar en hoeveel geld ze daarvoor over hebben. Ook voor Zeeland belangrijk, al werden we niet genoemd in de troonrede van de koning. Nee, Zeeland is niet met name genoemd, maar het ging wel over bijvoorbeeld vitaal platteland, meer samenwerking, regionale samenwerking tussen huisartsen en ook ondersteuning van jonge boeren. Nou, dat zijn toch allemaal onderwerpen waar we in Zeeland wat aan hebben. Dat vonden ook de Zeeuwse bestuurders. Die waren hier samengekomen met hun collega's uit alle andere provincies, hier in het provinciehuis van Zuid-Holland in Den Haag. Leden van de Staten-Generaal. Spitsten de Zeeuwse oren zich vorig jaar nog tijdens de troonrede toen het om kernenergie ging? Dit jaar bleef de koning op de vlakte als het ging om de provincies.
Hoewel de slavernij-excuses die dit jaar werden aangeboden door onder meer Middelburg, Vlissingen en de provincie, kwamen wel ter sprake. Op andere momenten gingen emotie hand in hand met heling en verbondenheid. Zoals dit jaar op 1 juli tijdens de herdenking van de afschaffing van de slavernij. Maar verder moest Zeeland het doen met algemeenheden op het gebied van onderwijs, armoede, veiligheid en energie. Toch trokken de aanwezige gedeputeerden de woorden van de koning naar zich toe. Jazeker, het belang van kwalitatief goed onderwijs. Dat is voor een regio als Zeeland enorm belangrijk. Ook die gezondheid van de mensen, de bereikbaarheid van de zorg. Goed dat er benoemd werd dat wij samen met de gemeente ook de toegangspoort zijn voor de inwoners op het hele beleid. Wonen krijgt echt heel veel aandacht. Dat is mooi om te constateren. Ik ben ook heel benieuwd of dat gaat betekenen in concrete maatregelen. Dus ook hier geldt van welke boter krijgen we bij de vis? De partij Nieuw Goes stapt uit het dagelijks gemeentebestuur van Goes. De partij voelt zich niet serieus genomen door een deel van de partijen waarmee samengewerkt wordt. De coalitie heeft nu geen meerderheid meer. De verbazing is groot in Goes. Gisteravond tegen middernacht liet de partij Nieuw Goes in een brief weten uit het gemeentebestuur te stappen. Ze voelen zich niet serieus genomen, zegt de fractievoorzitter. We zijn uit de coalitie gestapt omdat we ons niet meer thuis voelen in de manier van werken van deze coalitie. We voelen ons toch enigszins buitengesloten de laatste tijd. Er waren van tevoren werden er soms wel eens afspraken gemaakt waar wij dus als Nieuw Goes niet in gekend werden. Dat de partij Nieuw Goes zich zo gefrustreerd voelt en nu opstapt, komt voor de andere partijen in de coalitie als een verrassing. Het is een teleurstelling en een grote verrassing dat dit gebeurd is. Hoe kunt u daar zo verrast over zijn? Er worden zoveel verwijten gemaakt. Nieuw Goes voelde zich al langere tijd helemaal niet serieus genomen. Ja, ik herken me niet in de verwijten die zij in een brief opstellen. Ik vind het jammer dat die verwijten niet eerder aangekaart zijn, zodat we met elkaar konden bespreken hoe we daar een oplossing voor eventueel voor konden bedenken. Dat is niet gebeurd en we vinden dat wel een hele grote teleurstelling. De overgebleven coalitiepartijen willen met elkaar door, zeggen ze. Of er dan een andere partij aansluit bij het gemeentebestuur en welke dan, daar wordt de komende weken in spoedoverleggen over gesproken. De verduurzaamheidsprojecten van Douw en Yara dreigen spaak te lopen nu er te weinig elektriciteit beschikbaar is op het Zeeuwse net. De twee bedrijven in Zeeuws-Vlaanderen staan bekend als grote vervuilers. Ze willen wel klimaatvriendelijker produceren, zeggen ze, maar dat gaat niet als er onvoldoende elektriciteit is. Het elektriciteitsnet in Zeeland zit vol. Er kunnen geen aanvragen van nieuwe bedrijven meer bij en uitbreiding van capaciteit bij bestaande bedrijven is niet mogelijk. Netbeheerder TenneT liet dat onverwachts midden in de zomervakantie weten. Nou, dat kwam eigenlijk inderdaad als een donderslag bij heldere hemel. Absolute verrassing. We waren ook erg verbaasd eigenlijk. Dus ja, we moesten dat vanuit de krant lezen. We zitten al enige tijd aan tafel met TenneT om te praten zowel als Douw als wel Smart Delta Resources, wat we als regio nou nodig hebben aan groene elektronen of groene energie. Dus het kwam voor ons als echt een verrassing. Zowel Douw als Yara komen stevast terug in het lijstje van grote industriële vervuilers in Nederland. Daarom hebben beide bedrijven verduurzamingsplannen ontwikkeld. Maar die komen in gevaar als er onvoldoende elektriciteit kan worden geleverd. Het loopt zeker een gevaar om de doelen te halen. Op dit moment gebruiken we grijze elektriciteit. Dat stoot CO2 uit, dat willen we niet. Dus wil je naar groen gaan, zodat je je CO2 kunt reduceren, en dat komt niet, dat wordt niet beschikbaar, dan heb je natuurlijk een probleem om je doelstellingen te halen. Als die stroom niet komt en er is ook echt geen extra capaciteit beschikbaar voor de komende 10 jaar waar nu over gesproken wordt, dan is dat zeker een risico voor onze klimaatplannen. En we hopen dus dat er maatregelen genomen kunnen worden en dat we in overleg toch de plannen door kunnen laten gaan. TenneT heeft inmiddels met beide bedrijven gesprekken gevoerd. Maar zekerheid over levering van elektriciteit is er nog niet. Eén ding is altijd heel lastig, dat is onzekerheid. En als je geen leveringszekerheid krijgt rond dit vraagstuk, ja, dan neem je vaak geen besluit. Dus dat willen we voorkomen. Het voelt bij ons een beetje van, we hebben de laatste 4-5 jaar hard gewerkt. Pak die klimaatplannen. We zijn nu klaar, we komen aan met de stekker. Alleen
Plat gezegd is de overheid vergeten, lijkt het, om een stekkerdoos neer te leggen. Terwijl dat wel de afspraak was dat zij het zouden doen. Yara en Douw gaan opnieuw om de tafel met Tennet en de overheid. Binnen enkele weken hopen ze op een oplossing. Tientallen Zeeuwen waren donderdag in Axel bij de jaarlijkse herdenking van Poolse militairen die daar zijn omgekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ook de leerlingen van groep 8 van de 4 basisscholen in Axel waren aanwezig. Ze kwamen aan in legervoertuigen uit die tijd. Wij voelden ook hoe die soldaten hier zaten en ze zaten ook te vechten en de hele tijd ze zaten bang van die leger. Ze konden niet rusten op elk moment. Volgens organisator Mario Maas is het van groot belang dat de kinderen bij de herdenking zijn. Ja, heel belangrijk, want vandaag de dag we hebben er nog niks van geleerd. Hè. Als je rondje kijkt, ja, Oekraïne op het moment en zo met Rusland. Het is heel belangrijk natuurlijk. Ja, oorlog is nog altijd dichtbij. Door de firewalls van de provincie Zeeland breek je niet zomaar heen. Maar indringen in het provinciehuis zelf kan wel. De Rekenkamer Zeeland heeft daar onderzoek naar gedaan en dat was wel even confronterend. Ik kon niet zomaar het provinciehuis binnen. Ik moet me bijvoorbeeld eerst aanmelden. Toch kon een mystery guest, gestuurd door de Rekenkamer, wel zomaar het gebouw binnendringen. De hacker kon zonder problemen het afgeschermde deel van het provinciehuis binnenlopen. Ook heeft de hacker meerdere uren hackeractiviteiten kunnen uitvoeren op een van de computers. Nu was dit natuurlijk een test, maar als de hacker echt kwaad had willen doen, had hij ook al afluisterapparatuur kunnen plaatsen, inclusief in de vergaderzaal van de Gedeputeerde Staten. Hoe heeft dit nou kunnen gebeuren? Als ik u dat ga vertellen, dan maak ik gelijk alles openbaar waardoor iedereen het zou kunnen doen. Dus dat gaan we niet doen. Er zijn delen in Zeeland bekend, dorpen waarop mensen gewoon allemaal hun achterdeur open laten staan. Daar kun je ook zomaar naar binnen. En dat doen ze allemaal om richting de buren ook gastvrij te zijn. Het is niet nodig om de deur op slot te doen. En in ons huis, waarover we het heel belangrijk vinden om ook met de inwoners en alle partijen in Zeeland op een gastvrije manier met elkaar om te gaan, is dit wel iets wat daarmee op gespannen voet staat. Want als je hier echt maatregelen voor wil nemen, stevige maatregelen misschien, ja, dan betekent dat ook iets voor de gastvrijheid. Nou, u zegt alert blijven. Wat gaat er nog meer gebeuren? Wat gaan jullie eraan doen? Nee, misschien is wel een van de eerste maatregelen die we nemen dat we moeten stoppen met camera's toelaten in dit gebouw. Nee hoor, dat is een beetje flauwekul. Maar ik denk wel dat we moeten gaan kijken op welke manier we die gastvrijheid en de veiligheid met elkaar in balans kunnen krijgen. Wie ook de beveiliging goed op orde moeten hebben, dat zijn de Zeeuwse musea. En daarvoor moeten ze steeds verdergaande maatregelen nemen. Kleinere musea, zoals die in Zeeland, worden namelijk snel populairder bij kunstdieven, maar ook bij activisten. Het wordt steeds moeilijker om beide groepen buiten de deur te houden. Kleine musea zijn de afgelopen jaren kwetsbaarder geworden voor diefstal en acties die mogelijk schade veroorzaken. Ook bij het Zeeuws Museum in Middelburg merkt men dat het lastiger is om kunst op een veilige manier te laten zien. Kleinere musea, zoals het Zeeuws Museum, moeten mee in een internationale ontwikkeling. Met name de grote musea, de internationale musea, die hebben dat op een niveau gebracht waar je als veel kleinere musea moeilijk aan kunt voldoen. Dat is net als wanneer je een gewoon huis hebt, als de buurman extra hangsloten heeft en een alarmsysteem en jouw voordeur is gewoon met een normaal sleuteltje wat je met een kleerhanger of met een creditcard open kunt krijgen. Dat verschil is het. 25 jaar geleden werd uit het Zeeuws Museum een schilderij van Mondriaan gestolen. Op klaarlichte dag. Destijds reageerde Zeeland verbijsterd op het gebrek aan beveiliging. Ik vind eigenlijk dat het dan toch eigenlijk slecht bewaakt is. En dan toch zeker als je niet weet wanneer het gestolen is. Een originele Mondriaan hangt in het Zeeuws Museum kennelijk met een simpel haakje aan de muur. Een beveiligingscamera ontbreekt. Het alarm is overdag uitgeschakeld. U ziet, als het dan zo'n klein haakje in dat gebouw hangt, want ik zag het op televisie, dan zei ik, dat kan toch niet? Dat hoort natuurlijk zo aan de muur te zitten, dat als het eraf gepakt wordt, dat er een alarm over gaat. In het begin een beetje ongeloof, hè? Een schilderij gestolen in Zeeland. Ja, dan ik was daar wat verbaasd over, maar toch ook wel geschrokken en ontdaan, want het is voor Zeeland een heel belangrijk schilderij. Zo reageerde Zeeland vandaag op de diefstal van het schilderij De Boom van Mondriaan. Het schilderij verdween eind vorige week uit het Zeeuws Museum in Middelburg. Dat was 25 jaar geleden. Er is intussen veel veranderd. Waar het 25 jaar geleden gelegenheidsdieven waren, zijn het nu professionele criminele bendes die soms in opdracht diefstallen plegen. Dus je kunt je wel voorstellen dat
als je te maken hebt met gelegenheidsdieven, dat je op een hele andere manier te werk gaat dan wanneer je met een professionele criminele bende te maken hebt. Het museum is de afgelopen jaren veel meer geld kwijt aan beveiliging. Ja, vele malen. Dat zit in menskracht, dat zit in technische dingen. Ja, dat is niet te vergelijken. En dat slokt een groot deel van het budget van het museum op. Veiligheidsmaatregelen zijn per definitie duur. Want je hebt, technisch moet je allerlei dingen doen, bouwkundig moet je allerlei dingen doen. Qua mensen moet je heel veel dingen doen, dus mensen moeten ook getraind worden. Ja, dat kost gewoon heel veel geld. En je kan je geld maar 1 keer uitgeven. Dus als het naar beveiliging gaat, gaat het niet naar iets anders. Jammer. Ja, en dat is heel spijtig, ja. De diefstal van de Mondriaan was de laatste grote kunstroof in Zeeland. We hebben een podcast gemaakt over de verdwijning van de Mondriaan. Die is vanaf maandag te beluisteren in onze app, op de websites en in podcast-apps. De SGP in Rijmerswaal wil DNA-testen uitvoeren op hondenpoep. Daarvoor heeft de partij een motie ingediend. Er is veel overlast van poep in de gemeente en zo kan achterhaald worden wie de schuldige is. Ja, het is een beetje goor, maar dit is dus de bedoeling. Een ambtenaar van de gemeente Rijmerswaal vindt een hondendrol en gaat er dus een stukje poep van opscheppen. Dit wordt dan in een laboratorium onderzocht op DNA. Met die gegevens zou het baasje dan kunnen worden achterhaald die een boete kan verwachten van €140. Hondenbezitters in Kruiningen zijn verdeeld over de plannen. Ik vind het onzin. Helemaal prima. Klein hondje zoals wat ik heb, die doet maar een klein beetje poepen. Maar grote honden, die doen inderdaad veel. Als het plan doorgaat, moet van alle 2000 honden in de gemeente DNA worden afgenomen. Die gegevens komen dan in een grote databank. Een kostbaar plan, wat volgens de SGP betaald moet worden door de hondenbaasjes. Die zouden per hond zo'n 75 à €100 moeten betalen. Dat zijn helemaal schandalig natuurlijk. In deze tijd waar mensen nauwelijks eten op tafel kunnen krijgen. Als daarmee het probleem opgelost zou zijn van alle hondenpoep in de gemeente, vind ik dat prima. De SGP dient het plan in als motie. De gemeenteraad moet oordelen of Rijmerswaal dan de eerste gemeente wordt die via DNA boetes gaat uitschrijven voor het niet opruimen van hondenpoep. Leefbaar Rijmerswaal heeft inmiddels laten weten de motie te steunen en dan is er een meerderheid voor het plan. En daarmee kan Rijmerswaal inderdaad de eerste gemeente van Nederland worden met deze hondenpoep-opspoormethode. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.